Hallo allemaal. Vandaag is de internationale dag van de trekvogel. De trekvogel. Laten we eens wat trekvogels tekenen. Ja, dat zijn er best wel veel. Doe je mee? Ja, trekvogels. Ja. De bekendste trekvogel is denk ik wel de gans. Want die zie je altijd vliegen in zo'n V. En laten we daar nou zo'n beetje zo wat schaduw van tekenen. Dat is nog niet zo heel makkelijk. Dat zeg ik wel. We tekenen even een trekvogel. Maar dat is nog niet zo makkelijk te tekenen. Ik denk dat het zoiets is te zien in de lucht. Het lijkt meer straaljager op die manier, hè? Zo. Nou, ik zie al dat ik hier niet echt ster in ben. Trekvogels tekenen. Maar goed. Een trekvogel, ja. Er zijn natuurlijk heel veel verschillende soorten trekvogels. De gans is er wel een van de bekendste, denk ik. Dit lijkt al bijna een eend. Die kop die teken ik veel te groot, denk ik. Zo. Nou goed. Trekvogels tekenen. Nou, ze vliegen natuurlijk altijd in een, of tenminste, trekvogels vliegen in een V, tenminste, de gans in ieder geval. En daar herken je ze dan ook wel vaak aan, dat ze in die, omdat ze in die V vliegen. Nou, ik dacht, dan teken ik de schaduw, dat is makkelijk, maar makkelijker gezegd dan gedaan, inderdaad. Nou, wat nog een bekende trekvogel is, is de zwaluw. Hoe ziet de zwaluw er ook alweer uit? Niet zo goed in vogels tekenen hoor. Dat zeg ik er maar vast bij. Dan gaat het dan om zo'n lijntje, een zwaluw. Zo. Ik denk dat dit dan een aardige zwaluw is. Klein snaveltje. Zo. Een zwaluw. Heel veel watervogels zijn trekvogels. Roofvogels, volgens mij trekken die niet. Die blijven op hun plek. Zwanen. Zijn het trekvogels? Ik durf het eigenlijk niet te zeggen. Trekvogels. Lepelaar. Ken je een lepelaar? Je ziet ze niet zo veel hoor in Nederland, maar ze zijn er wel. Die hebben echt zo'n snavel in de vorm van een lepel. Zo'n kop met zo'n een kuif eraan is het zo. Nou, dat is ook weer een prachtige lepelaar. Staan ze in het water. Hè. Ze zeven met die lepel, met die snavel, zeg maar. Ze zeven ze beestjes uit het water.
en lepelaar. Ook een trekvogel. Ooievaar, ook een trekvogel. Ga zelf eens op zoek naar trekvogels en teken eens een trekvogel. Je mag het natuurlijk altijd inzenden, een reactie plaatsen. En leuk om ook eens een keer jullie creaties te zien. En ik zie jullie morgen in de volgende video. Tot morgen.